is gebeurd met de wijnstoeben. Het is over, het is uit. De laatste dag. Nog één keer dit, nog één keer dat. Na 50 jaar is het gebeurd. Ja, ik ben niet tranen van verdriet, dit is van ouderdom. Ja, dat is jammer. Ja, het zij zo. En, er is een begin en er is een eind en het eind is nu gekomen. Nou ja, ik heb 45 jaar gewerkt. Dus ja, het was een stukje van je leven, hè. Dat gevoel, wat ik bedoel. Dat is 25 jaar geleden, ook niet? Toen bestonden we 25 jaar. Het is jammer, maar ik ben 73 jaar. En ik ben nog elke dag aan het werk. Nou, dan zal met het ook eens een keer ophouden, of niet? Ja, maar ten slotte is nog een volgend verhaal. Ja. Maar het kan gewoon niet meer. Ik ben hier boven geboren. Ik ben hier opgegroeid. De wijnstoebe is niet een deel van mijn leven, heb ik me vanmorgen afgevraagd, maar het is misschien mijn leven wel. En dat is nu over. Na vandaag. En hoe voelt dat? Ja, ik zie het maar als een nieuwe kans. Een begin van een nieuw leven. Yesterday, when I was young, the taste of life was sweet as rain upon my tongue. Hier moest je in het begin nog maar stropdas komen. Maar ja, dat weer dan leuk. Die gingen wij net meer om. En dan weer er een kwartier, Kees Leijenaar. Die had ik een bijnaam, maar ik net zei ze. Steeds maar. Maar Kees Pot. op de pot, ja. Kees op de pot. En die hier Liets Hondelsie, daar wist Henny, Flip en tante Henny wisten er niks van al. Die hier een eigen Hondelsie, die verheerde stropdas. Yesterday, when I was young, so many drinking songs were waiting to be sung. So many wayward pleasures lay in store for me, and so much pain my dazzled eyes refused to see. I ran so fast. Een wijnstoep, dat is gewoon een instituut. Het is, het rekt de alle huizen tot een grote lieds en riekt tot eren. Het maakt het neer uit iedereen hier gelijk. En we het zo behandelen. Ja. En hoe slim vind je dat het nou dicht is? Ja, ergens. En wij hebben door die aan wel wat met hem beleefd. Maar dat kan ik niet voor de televisie vertellen, toch? Alles weer. Wij zijn nog dit jaar 49 jaar trouwd. Je bent een wijnstoelbehuwelijk. Ja. Niet het huwelijk hier houden. Nee, maar je hebt me je wel getroffen. Ja. Ja. Jo, heb je vrouw hier in de wijnstoel betroffen, hè, krijg je het? Oh, dat kan ik me niet herinneren. Echt niet? Dat kan ik me niet herinneren, dat is al jaren geleden. Nou, het is veel oudje. Ik ben de helft er ook weer van kwijt. Maar hier, mijn broer die leeft niet meer, nou mijn man leeft niet meer. Dat is ongelooflijk, man. Hier, Johan Drost. Oh, wat is dat allemaal leuk, niet? Kijk, ik heb één geluk. Ik leef nog. Mijn man stond niet op de dansvloer. Nou, en ik kan nog de stad in. Ik woon hier nog. Dus ik heb echt... Ja, dit is nou wel even moeilijk. Ik ben zo flink geweest. Ik wou dit niet. En nu krijg ik het toch nog even. Dat is toch niet raar? Nee, maar... Ja, Het is uw leven. Ja, lieve schat, dat weet ik ook. Maar we konden gewoon niet meer doorgaan. In the old Ja, meneer Van Dijk, alsjeblieft. won't you stay in my arms? And we'll discover highs you never knew before. If you just close your eyes and dance around the floor.
Zo. Waar hebben we hier? Nou. Is dit een familie? Ja, Dit is de familie. dit is de beppe en dat is de mem en dat is de zoon. Ja. En hier had je het vrij. Hoe dat Dus zo? vandaar. Wat moesten de meesters en juffers? Studiedag. Ja, Nou, dan zullen we het hondje mooi even nu laten even eindje om te keuren. dat doen we allemaal even dat heel ken. Ja. Af en toe tijd had dan geven we even een rondje om. Dus, Ja, je hebt je ook al een soort met mijn dochter. ja. Bijna dagelijks. Zo, ik pas ook altijd op een band. Dus, Ja, later zit wel los om, dat denk ik. Ja. oh, had ze wel eens zei, ja? Oh, daar hoeft men net doorheen te zetten. Nee, dat komt wel goed. Ja. Ja, je maakt het zelf mij op burk. En nou ja, ik zit er letterlijk echt net zitten. Ik bedoel, werd je nou weer springen kunnen, dan doe je dat. Zie toch het nou voor mij. En dat ik dat letter voor hun rondwaan kan, is dat hartstikke mooi. En dat we ze zo lang mogelijk op hun eigen plek houden kunnen. Dat is het allermooiste wijze. Ja. En dan weet je mij alles van elkaar. Nou, Ja. dat is zo goed als. Ja, Ja, heel dat goed denk ik voor, wel. Ja. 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 Dat hint niet. We hebben geen geheim. Nee. Nee. Nee, we hebben geen geheim voor elkaar. Nee. Ik zit ik vaker nog, ik hoop je ook dit letter met mijn eigen dochter, ik ga zeggen aan mij. Dit is Famke. Is het een Famke? Het is ik een Famke, ja. Het is een Jack Russell, maar ja, hier het Famke. En het is al een jong hondje. Een heel jong hondje. Hoe jong is heel jong? Het is bijna 4 maanden. En hoe zei Famke er komen? Hoe zou dat graag het? Nee. Ja, je moet ook graag een hondje in huis houden, net. En wist nog wel hoe je hem kreeg? Wanneer het kan. Wanneer hij hem kreeg? 4 december? Ja. 4 december, hè? Met Sinterklaas cadeautje, hè? Wie die inpakt? Nee. Wat weer er gebeurd? Waar wie er bracht? Die Pep. Sinterklaas hier met Beppe bracht. Ja. Ja. Doei. Hoi.